Ja, volgens mij zitten ze al klaar. Mijn gasten zijn keurig aan het wachten, want het is natuurlijk vandaag donderdag. Het is tijd voor een nieuwe Booming Brabant. Bert Pauly, de gedeputeerde van Economie en Internationalisering, die is er vandaag. Hij gaat binnenkort naar Japan op een soort van innovatiemissie. Gaat hij alles over vertellen. Verder hebben we Petra Koenders. Zij is directeur van de Green Chemistry Campus. En zij doen er alles aan om afval zo te verwerken dat er een nieuwe chemische stof uitkomt. Klinkt heel ingewikkeld, maar eigenlijk zoeken ze gewoon ook naar een vervanger van aardolie. En dan zijn we ook nog gaan kijken bij Paaspop. Want Paaspop gaat met de tijd mee en gebruikt heel veel data om ervoor te zorgen dat je feestje nog leuker wordt. Dat en nog veel meer, straks even kijken. Booming Brabant.